kijkers die deze uitzending volgen via kanaal 8.2 of kanaal 8.3. Maar ook de luisteraars van Radio SRS en niet te vergeten de volgers via de COVID-website. Een goedemiddag, welkom bij deze persconferentie van het Nationaal COVID-19 Management Team. We starten deze persconferentie met een video omtrent het Wanica ziekenhuis. Uw aandacht. Vanaf het begin hebben we onze isolatie in orde gemaakt. En dat is dus in samenwerking gebeurd met het ministerie van Volksgezondheid en het AZP. Maar geleidelijk aan zijn we dus ook gestart met de werkzaamheden binnen het ziekenhuis. Op het moment dat mijn isolatie vol raakt, dat ik mijn patiënten kan overbrengen. Dus wat u dus hier ziet, we zijn nu in de intensive care, die we al vanaf het moment dat isolatie in gebruik is genomen, we gelijk een opstarter mee hebben gemaakt om het in place te brengen. U ziet dat de bedden er al staan, de meeste machines zijn er al. Maar er wordt elke dag, er wordt dag en nacht keihard gewerkt om niet alleen de intensive care te maken, maar ook de verpleegafdelingen en ook de facilitaire afdelingen die daarmee gepaard gaan. Dan heb ik het over de keuken, de wasserij, de ambulancedienst en noem maar op. De IC doen we natuurlijk in samenwerking ook met het AZP. Laat me benadrukken, die mensen van AZP hebben heel veel werk verricht om dit ding tot nu toe voor ons in place te brengen. En natuurlijk ook het personeel van het Wanica ziekenhuis die dag en nacht keihard werken. Want je moet je ook voorstellen dat er heel veel logistiek hiermee gepaard gaat. En er heel veel uitwisseling van krachten, van human resource, ook van apparatuur tussen de ziekenhuizen is. Ook het Slaafhospitaal geeft ons advies door het ministerie van Volksgezondheid. Er is een heel team die hiermee bezig is. En dus eigenlijk in deze situatie kan ik wel aangeven dat alle ziekenhuizen hun neus in dezelfde richting hebben. En dat is gewoon ervoor te zorgen dat alle ziekenhuizen capabel kunnen zijn om COVID-patiënten op te vangen. We zijn er voor de samenleving en wij gaan die zorg dan bieden. De IC is, laten we zeggen, ik wil niet precies aangeven hoeveel procent we al operational kunnen zijn. We kunnen wel al misschien 1 of 2 patiënten opvangen, maar dat willen we niet. We willen dus gelijk een fully equipped IC opstarten. En er zijn nog een paar kleine dingen die we dus moeten doen. En we zijn daarmee bezig, natuurlijk in samenwerking met alle actoren. De patiënten zullen hier opgevangen kunnen worden wanneer alles in place is. Dus kijk, mijn ziekenhuis heeft een beddencapaciteit van 180 bedden. Maar ik heb nog geen patiënten hier liggen. Dus voor nu is het Wanica ziekenhuis concentreren we op het COVID-gedeelte. We hebben momenteel 6 bedden in de isolatie, dus die nu operational zijn. En het moment ik merk dat ik dan buiten die 6 ga, dan heb ik al 2 afdelingen operational gemaakt met een capaciteit van, de afdelingen zijn gesplitst in confirmed cases en suspected cases. Voor confirmed cases proberen we nu al 25 bedden in orde te maken. Het is zo goed als afgerond. Dat we deze 25 bedden al in place hebben. En de suspected case, daar hebben we dus 1 bed per kamer. Daar zitten we dus nu op 12. Maar ons doel is om zeker de komende week zeker 2 maal dat aantal in place te hebben. Voor nu zitten we al op 25 bedden, heb ik al in place. Als mijn COVID-patiënten gaan uitbreiden van de 6 meer, dan kunnen ze allemaal naar mijn afdeling. Voor wat betreft de IC-ruimte, hoeveel bedden hebt u hier? Ik heb momenteel 8 bedden in mijn IC, die ik natuurlijk keihard aan werk om ze alle 8 in 1 keer operational te krijgen. We moeten dus we moeten wel realistisch blijven. Het is een hele karwei om een IC te openen. Maar voor nu krijgen we medewerking van alle kanten en het ziet er vrij positief uit. Geleidelijk aan met onze afdelingen en dus onze verpleegafdelingen en de IC gaat ook de ambulancedienst, hebben ook al een ambulance ter beschikking gesteld. Dus voor het vervoer van de COVID-patiënten. Die is nu ook al in place gebracht, ook met ondersteuning van de ambulancedienst van het AZP. Toch? Daarnaast ook de keuken, de wasserij, waar misschien wel straks even gaan kijken, zijn ook al afdelingen die we in place hebben gebracht. Maar ook als de linnen van de patiënten gewassen moeten worden. Hoe doen we dat? De instructies zijn gekomen vanuit de infectiologen, vanuit de mensen dus die de kennis en expertise in dat gebied hebben. Die dingen zijn dan operational, we kunnen anytime van straat gaan.
we hebben ons heel goed voorbereid. We zijn nog aan het voorbereiden natuurlijk. We bereiden ons voor op het ergste. Het hoeft niet zo ver, we willen dat het niet zo ver komt natuurlijk. Ik hoop dat echt voor Suriname, maar we bereiden ons wel erop voor. Specialty of intensive care unit. I'm bringing here to fight with the COVID-19. And it's a pleasure to be here to help the Suriname people. Zoals u misschien de beelden al van Wanika ziekenhuis heeft gezien, ziet u dat we heel hard bezig zijn om alles zo ready als mogelijk te hebben. Al 3 maanden zijn we bezig met voorbereidingen. Het gaat niet zo makkelijk en niet zo snel. Maar in elk geval hadden we de isolatieruimtes wel up and running voor de eerste COVID-patiënt die we dus daar ook hebben opgenomen. In die tussentijd is dat steeds meer gaan groeien en op een gegeven moment hadden we zelfs 5 mensen op de isolatie. Maar natuurlijk willen we zaken zoveel als mogelijk centraal ook houden en is de intensive care unit nu ook al op 90% klaar om gebruikt te worden. U heeft kennis gemaakt met de intensivist, u heeft kennis gemaakt met de infectioloog en daarna zijn er ook nog IC-verpleegkundigen die vanuit Cuba zijn gekomen om ons te helpen, als ook nog meerdere artsen om de strijd tegen COVID-19 aan te gaan. De voorbereidingen hier in het Wanika ziekenhuis zijn ten alle tijden met de directie van het academisch ziekenhuis goed afgestemd, die op haar beurt ook met de specialisten deze afstemming heeft gedaan. Idem ook voor de andere ziekenhuizen. De isolatieruimte van het Wanika ziekenhuis was vanaf het begin de geschiktste ruimte om te kiezen. De overige ziekenhuizen hebben daarbij ook meegedacht, meegeholpen met de medische staf om te zeggen dat het Wanika ziekenhuis toch de beste locatie was. Dit in verband vooral met de verspreiding van de besmetting zoveel als mogelijk tegen te gaan. Het ministerie van Volksgezondheid heeft daaraan toen gehoor gegeven en heeft keihard gewerkt om dit te kunnen doen. En we wilden vandaag u een blik geven in wat al die werkzaamheden tot nu toe hebben kunnen teweegbrengen. Ik hoop dat de samenleving dan een beetje beter geïnformeerd is over het rijden en zeilen hier in het Wanika ziekenhuis met betrekking tot COVID-19, wat de bedoelingen van het ministerie van Volksgezondheid zijn. Ik dank u. Dat was een 17 minuten durend filmpje over het Wanika ziekenhuis. 7 minuten, correctie, over het Wanika ziekenhuis. En dan bent u ook beter geïnformeerd over de laatste stand van zaken. Ik wil even een missie goed maken. Ik was vergeten de vicepresident van de Republiek Suriname welkom te heten. En de leden van het COVID-19 Management Team, kolonel Ashwin en dokter Ashwin. De dames en heren van de pers mogen, zoals afgesproken, via de online app alvast hun vragen door te sturen. En later, tijdens de persconferentie, krijgt u ook de mogelijkheid om in te bellen. Zover is het nog niet, mag ik uitnodigen de directeur Volksgezondheid, dokter Ashwin. U kunt daar blijven. Goedemiddag. Ik ben blij te zien dus dat we ook daadwerkelijk een microfoon hier hebben. We werden er ook op geattendeerd en wij luisteren ook naar het volk wanneer ze iets vragen. Als mededeling van het ministerie van Volksgezondheid wil ik doorgeven dat, en dat is het eerste dat ik wil aanhalen alvorens ik even overga op het Wanika ziekenhuis, is dat de patiënt van de intensive care unit niet is overleden. En samenleving, ik vraag u, laat over elkaar bidden. Wens niet de dood voor een ander. Dit is geen grap, het is geen joke. En we hebben weer fake news binnen gehad en het stroomt maar binnen. Het is bevestigd geworden door de medisch directeur van het RKZ dat de meneer tot zeker 10 minuten geleden nog niet is overleden.
Daarnaast wil ik even ingaan op de fumigatie. De vraag wordt ook veel gesteld. Het bleek dat telezuur was bespoten. Er zijn geen richtlijnen voor bespuitingen. Er is geen bespuiting voor een virus. Ten eerste, de mevrouw die daar naartoe was gegaan, was een mevrouw in quarantaine. Dat wil zeggen, de mevrouw had geen klachten en dus ook niet bewezen positief op COVID. Het bespuiten is dan de vraag waarmee bespuit je. Insecticiden, dat zijn voor insecten bestemd, dat gaat niet werken tegen COVID. Daarnaast is COVID bij een hoge concentratie aan viral load, dat wil dus zeggen, het virus is in iemand in zulke hoge concentraties dat die persoon zo ziek is, dat als die persoon hoest, dat er luchtdeeltjes ook vrijkomen en dat hij het virus even in de lucht kan hangen. Maar het virus zakt daarna weer en gaat dan weer op tafels, oppervlakte, stoelen, etc. Het blijft nog steeds. De WHO heeft vandaag weer een artikel uitgebracht, heb ik ook doorgenomen. Het gaat nog steeds om fomites, zoals wij dat noemen in de medische termen. Dat wil dus zeggen spuugdeeltjes, hoestdeeltjes, niesdeeltjes, nattigheid, snot, die van een ziek persoon op een oppervlakte is gekomen door middel of van handen of door rechtstreeks te niezen op die tafel, etc. En waarbij een gezonde persoon dat aanraakt en dat naar zijn gezicht brengt, of als een besmette persoon dat bij een meter afstand in het gezicht van een gezonde persoon doet. Dat zijn de WHO-richtlijnen, vandaag nogmaals benadrukt, dat de airborne situatie, en we leren elke dag weer wat van het virus, het kan elke keer weer aangepast worden, maar de onderzoekingen tot nu toe, ook met het aantal besmette mensen van 74.000 in China, is een onderzoek gedaan dat de airborne geen besmettingen heeft veroorzaakt. De besmettingen zijn allemaal veroorzaakt doordat er monddeeltjes, speeksel, spuug, snot van een besmette persoon op de een of andere manier op de mond, in de neus of de ogen van een gezonde persoon zijn beland. Zij het indirect via een tafel of zij het direct via het in het gezicht niezen. Ik vraag dus daarbij ook dat we geen gekke ideeën krijgen over fumigatie, want het sprayen zomaar in de lucht, het gaat resources nemen van ons die nergens voor nodig zijn. Als we fumigatie doen, dan doen wij dat vanuit het BOG voor bijvoorbeeld muskieten, zoals u dat kent bij dengue, etc. Dat wij dat doen. Ik vraag dus de samenleving om AUB niet dat soort activiteiten te ontplooien, omdat men daarna een gevoel krijgt als het is opgelost, ik heb het probleem opgelost, er kan niets meer hier zijn. De WHO-PAHO-adviezen blijven om te disinfecteren, zoals wij constant de tafels ook afvegen. Zodra iemand met de microfoon heeft gesproken, dat wordt afgeveegd met een disinfectant of met een chloroplossing. U kunt gewoon ook een chloroplossing maken, een lichte chloroplossing, en daarmee zoveel als mogelijk oppervlakte disinfecteren. Vooral deurknoppen disinfecteren, omdat de deuren toch wel de plek zijn waar de handen het meest gaan. En ook andere plaatsen waarvan u denkt dat iemand zou kunnen hebben aangeraakt. Als we daarop en als we met facts kunnen werken, denk ik dat dat veel minder paniek zal zijn. Ik vraag nogmaals aan de samenleving om zich te houden aan de maatregelen, zoals ook gisteren in de statement is aangegeven, ook door de president van de Republiek Suriname is aangegeven, zoals volksgezondheid daar nog steeds achter staat. Dat het betreft handhygiëne, social distancing, zoveel als mogelijk in de buurt blijven van mensen met griep. En als u ziek bent, belt uw AUB, uw huisarts op de 178. Dank u wel. Dank u wel, directeur Volksgezondheid, Dr. Jesserum, voor de toelichting die u daarnet hebt gegeven. Mag ik uitnodigen de vicepresident. Excellentie. Ja, kijkers en luisteraars, volk van Suriname. We zijn nu in partial lockdown. Het is zoals de president gisteren heeft aangegeven, niet om u onaangenaam te zijn,
bedoeld om levens te redden. We zijn overgegaan tot partiële lockdown en dat houdt dus in strengere maatregelen. De maatregelen zoals afgekondigd door de president hebben natuurlijk procedures die daaruit voortvloeien. De procedures zullen de komende dagen veel duidelijker voor u worden, maar ik zal u enkele van die procedures voorhouden. En ik vraag dat dan onze coördinator van NCC daarna in herhaling voor u brengt, wat dat allemaal inhoudt. En de komende dagen ook de verschillende diensten voor u dat zullen herhalen en verduidelijken. Middels informatievideo's, dat het duidelijk voor u wordt hoe u moet omgaan, hoe u invulling moet geven aan deze 3 maatregelen die afgekondigd zijn door de president. De eerste maatregel betrof zondag 29 maart, startende 8 p.m. in de avond dus, tot en met de volgende ochtend, dat het niet meer mogelijk zal zijn om in het openbaar de weg en buitenplaatsen te betreden. 2 weken, dat is 14 dagen. Daarbij is aangegeven dat voor de zorg, veiligheid en andere essentieel bestemmingsverkeer ten behoeve van het werk, dat het uitgezonderd is. Dat wil zeggen, voor die diensten is dat wel mogelijk. U kunt begrijpen dat, we hebben vaker aangegeven dat voor voedselproductie, voedseldistributie en cruciale diensten, we kunnen zeggen essentiële diensten, dat deze 3 zaken voort moeten gaan, moeten gecontinueerd worden. Zij het een partiële lockdown, zij het een full lockdown, dat zijn zaken die wij moeten garanderen. Dat zou dus betekenen dat voor de politie bijvoorbeeld en medisch personeel, wij verwachten dat die in uniform zijn, dat die slechts in dienstshift aanwezig zijn op straat of in het openbaar en dat die altijd ook qua dienst de kortste weg kiezen van werk naar huis en huis naar werk. Dat wil ook zeggen dat voor diensten zoals SWM, EBS, telezuur en brandweer wij per instantie enkele pasjes slechts zullen geven, zodat slechts die individuen of personen die de dienst moeten doen, zij het ergens wat werkzaamheden van EBS er noodzakelijk is door stroomuitval bijvoorbeeld, dat die mensen kunnen uitdrukken met hun pasje. Voor andere hoogst noodzakelijke diensten uit het bedrijfsleven, want we kunnen denken aan bakkerijen die in de ochtend moeten bakken, je kunt aan heel veel zaken denken, particuliere veiligheidsdiensten, de mediabedrijven, zult u een nummer doorkrijgen en het nummer is het nummer van NCCR, dat is 144. En de procedure is dus als volgt, dat u inbelt, uw informatie doorgeeft, de noodzaak doorgeeft en dan zal het Nationaal Management Team dat sanctioneren, indien dat natuurlijk noodzakelijk blijft, dat goedkeuren. U zult schriftelijke toestemming krijgen en u zult de noodzakelijke pasjes krijgen om uit te drukken. Je kunt voorstellen voor een bakkerij bijvoorbeeld dat ze 3 pasjes krijgen en alleen die pasjes zouden kunnen gebruiken om buiten te gaan, zodat in het geval men in aanraking komt met de politie, in contact, dat men een pasje kan tonen. Je kunt u ook voorstellen dat in nood- en spoedgevallen, nood- en spoedverkeer ook toegestaan zal worden, bijvoorbeeld SEH-gevallen. Daarvoor zullen we u vragen om 115 te bellen, dat is het command center van de politie. Die is ready om dat soort spoed- en noodzakelijke gevallen direct te registreren. Liefst dat u voordat u uit
huis gaat, een situatie, spoedgeval, spoedeisende hulp. U belt 115, het wordt geregistreerd. Als u ergens onderweg gestopt wordt, dan is men op de hoogte wie op straat is en wie in het openbaar beweegt. Dat is slechts voor die gevallen. Er zijn natuurlijk consequenties als u zich niet houdt aan deze maatregelen. We moeten de volksgezondheid waarborgen. En u kunt begrijpen dat er consequenties aan verbonden zullen zijn. Wij zullen Korpspolitie Suriname morgen ook voor u laten verduidelijken. Morgen, zei overmorgen. In een informatievideo wat de consequenties natuurlijk zijn, maar hoe u verder moet handelen. Ook ten aanzien van onze tweede maatregel. Dat is samenscholing maximaal 10 personen. U zult ons vaker zien gebruiken de term samenkomsten, omdat dat inhoudt samenscholingen, maar ook andere type bijeenkomsten. Dus samenscholing, wij zeggen ook samenkomsten, mag u zeggen, die zullen we zeker streng opletten. Ik zal natuurlijk bij deze bijeenkomsten zijn uitgezonderd de Nationale Assemblée, de regering en essentiële diensten. Mits, dat wil zeggen dat ten alle tijden de social distancing van 2 meter dan nog in acht gehouden moet worden door deze instanties. Daarom zal ik de DC straks vragen om aanvullend hieraan enkele aankondigingen te doen van activiteiten in ons kader, het kader van de regering, en dat de verkiezingen die dan wel voortgang zullen vinden. Ten aanzien van de derde maatregel, dat is kansspelgelegenheden en casino's, is aangegeven door de president van de Republiek Suriname dat vanaf zaterdag 10 am tot nader orde deze instanties of gelegenheden gesloten zijn. Dat is dus nu al van kracht. Dan nog zal justitie, het ministerie dus van Justitie en Politie, een schrijven doen toekomen aan deze instanties. Om hen in kennis te stellen en te herinneren aan deze maatregelen. Dat wil dus zeggen, elke vergunninghouder van een kansspelgelegenheid zal zo'n notificatie krijgen. Dan moet ik u ook in herinnering brengen, daar mochten wij constateren, zoals aangegeven dat de samenleving zich niet hieraan zou houden, wij genoodzaakt zullen zijn in het belang van ons allen om dringendere maatregelen te treffen. De president gaf ook terecht aan, dit virus verspreidt zich niet vanzelf. Het verspreidt via mensen, dus via ons allen. Draagt u dus niet bij aan lokale verspreiding. Let op uw handelingen en gedragingen. Neemt u uw eigen verantwoordelijkheid. En dan nog zeggen wij doen het samen. De vraag is die u elke dag kunt stellen natuurlijk is, wat doe ik om bij te dragen aan de veiligheid van Suriname, van ons land? De president heeft ook aangegeven, besteedt u uw geld zuinig en doet u zoveel mogelijk betalingen digitaal of giraal. U zult ook van de COVID-website COVID-19.sr is gevraagd, en we zullen dat ook instellen, een YouTube-channel en een Facebook-pagina waar alle informatievideo's te vinden zijn. Als u dat wil verspreiden, mensen meer bewust maken, allemaal is mogelijk, dan zal dat voor u geregeld worden. Tot zover. En dan wil ik vragen dat we verder gaan. Dank u wel, vicepresident. Ik wil de pers erop attenderen dat de vragen nog steeds opgestuurd kunnen worden naar onze online applicatie, zoals is afgesproken met u.
Er zijn al een paar vragen binnen en daar krijgt u zo meteen antwoord op. We maken nu de verbinding met de directeur Nationale Veiligheid, mevrouw Veira. Lukt het, heren? Directeur, goedemiddag. U ziet er een beetje uitgerust uit. Goedemiddag. Dank u wel. Goedemiddag alle luisteraars en kijkers. Laat me alvast beginnen om te benadrukken de woorden van onze VP en dus aangeven dat productie en ontwikkeling gewoon normaal voortgang gaat vinden. We hebben een partiële lockdown, maar de regering is bewust ervan dat wij niet gaan tegenhouden en zeker nog gaan blijven stimuleren dat productie en ontwikkeling in het land onverkort doorgaan. Dus alle diensten, en dat heeft hij dus ook net aangegeven, de VP, alle essentiële diensten die productie en ontwikkeling moeten blijven laten doorgaan, zullen de gelegenheid krijgen om zulks te doen. Natuurlijk, zoals eerder aangegeven, geeft u informatie op bij NCCR en dan maken wij de zaken verder in orde voor u. De kolonel Slijngaard gaat daar verder op ingaan. Het geldt dus voor alle organisaties, alle bedrijven, multinationals, staatsbedrijven, nutsbedrijven, securitybedrijven, zorgverleners en ga zo maar door. We gaan naar u luisteren en we gaan samen met u de zaken verder uitwerken. Ik wil ook de tijd nemen om u even aan te geven voor fake news. De directeur Volksgezondheid heeft er ook net over gesproken. Het kan een ieder overkomen. Dit is een besmettelijke ziekte. Het is niet zo dat je het gaat halen. Het kan jou overkomen. Dat betekent dus dat wij niet eraan moeten meedoen om informatie over en weer te vertellen. Want wat merken we op? Het lijkt wel sensatiebelustheid of gewoon lekker gemeen doen dat mensen dingen vertellen die helemaal niet waar zijn. Op dit moment is men bezig zwaar te stigmatiseren een gezin door een verhaal te plaatsen dat zelf de kranten gehaald heeft over een politieagent die mogelijkerwijs verbonden is geweest met een personeelslid van een ambassade. En dat is helemaal niet waar. Op dit moment heeft de familie er heel veel last mee. En dat alleen maar omdat iemand heel erg onverantwoordelijk bezig is geweest. Ik doe een beroep op u, Sranamans, om niet mee te doen aan deze fake news verspreiding. We zien het op alle social media en je vraagt je af wat mensen bezielt. Is het misschien omdat u thuis bent en u waarschijnlijk verveelt of zo? Ik zou u allemaal willen adviseren om ook te kijken naar mensen die in deze tijd heel nuttig omgaan met de informatie die ze elke dag krijgen vanuit de persupdate of anders. Zet uw energie om in het doen van goede dingen die alleen maar ervoor kunnen zorgen dat we elkaar opheffen en niet neerhalen. Dus ik doe nogmaals een beroep op u om niet te stigmatiseren, niet sensatiebelust te zijn en geen fake news rond te verspreiden. Een ander punt is de repatriatie die ik met u wil delen. Ik weet dat een heleboel mensen zitten te wachten op onze reactie. Hoe gaan wij nu verder met de mensen die buiten zijn? U weet, we hebben een paar keren aangegeven, we zijn er bezig mee en dat klopt ook. We zijn zelf begonnen om enkele personen terug te halen. En wat zien wij? Terwijl we goede afspraken maken met de mensen, u weet dat u komt, u weet dat u in quarantaine moet. En wanneer u aankomt in Suriname, is er een heleboel te zeggen. Van de plek waar u bent, tot wat u moet eten en de tijd dat u daar moet doorbrengen. Het heeft de regering dus dan genoemd. We moesten dus teruggaan om na te gaan hoe we het beter kunnen doen. En dat neemt tijd. En op dit moment hebben wij kunnen zien dat men zich niet houdt aan de regels als gesteld
voor de thuisquarantaine. Wij kunnen daarmee dus niet doorgaan. We hebben dus afgesproken dat nu een ieder die komt, ongeacht van waar u komt, u gaat in overheidsquarantaine, oftewel in een overheidsfaciliteit. U gaat dus in een plek welke uitgekozen is door de overheid, gesanctioneerd door volksgezondheid, om daar de 14 dagen quarantaine door te brengen. Onder supervisie van de medici en onder coördinatie van NCCR. Wij moeten ook niet anders, omdat u zelf ervoor gezorgd heeft, mede gezorgd heeft, dat wij daarvoor moesten omkijken. Als u in overheidsquarantaine bent, in een overheidsfaciliteit, en u gaat weer eruit, dan zullen wij niet anders moeten dan hier erg streng tegen u optreden. Omdat u dan aangeeft niet weten om te gaan met de gezondheid van uzelf en van uw medemens. Mensen die nog in het buitenland zijn, alle ingezetenen. Het streven is om een ieder voor Pasen thuis te hebben. Het streven is om een ieder voor Pasen thuis te hebben. U heeft zelf kunnen merken dat airlines op dit moment aan de grond zijn. Ze vliegen voorlopig niet meer. Op dit moment is het ministerie van OW druk bezig te vergaderen, te onderhandelen. En we hopen u dus dan op dinsdag aanstaande 31 maart u de informatie te geven wanneer u op welke dag dus terugkomt. Dus dinsdag 31 maart gaat u van ons horen wanneer komt zeg maar Cuba binnen, wanneer komt Miami binnen, wanneer komt Nederland binnen. Dus dat gaat u dan horen op dinsdag. Ik vraag u ook wel om standby te blijven. Het zou kunnen dat u binnen 24 uur al op de airport moet zijn. En gezien u al weet en u allemaal die mij app, die anderen ook appen, we krijgen mailtjes, we willen terug. U staat dus klaar om te vertrekken. Dus blijft u de COVID-website volgen, blijft u in contact met onze consulaten, volgt u alle berichten. Het moment dat u hoort na dinsdag, wanneer u moet vertrekken, dan zien wij u dan heel gauw terug in Paramaribo. Onder supervisie van de regering, dus dan wel in overheidsquarantaine. Terwijl u dus daar bent in het buitenland, ik weet dat u frustreert, ik weet dat u het erg vindt dat u nog niet kunt komen, maar Tekblo, we gaan u terugkomen halen en we vragen u om alvast daar alle voorzorgmaatregelen in acht te nemen. Let op uw gezondheid, gaat u niet zomaar naar buiten, blijf binnen. Alle mensen die een gebrek hebben aan medicijnen en al dat soort zaken, maak contact op met uw consulaat. Heel gauw voor Pasen willen wij een ieder thuis hebben. Ik denk dat ik het voor nu hierbij zal laten. Dank u wel. Dank u wel, directeur Veira, directeur van het Directoraat Nationale Veiligheid. Ik nodig gelijk uit de kolonel Slijnkart van NCCR. Vicepresident, directeur volksgezondheid, aanwezig in de zaal. Dan moet ik zeggen, de mensen thuis, volk van Suriname. Ik zal een aantal maatregelen, tenminste een aantal instructies doorgeven die te maken hebben met de instructies die door de president zijn aangekondigd in zijn statement gisteravond. De vicepresident die heeft reeds een distinctie gemaakt tussen de drie, in elk geval de drie expliciete orders zou ik als militair dat noemen, die de president heeft gegeven. Kortheidshalve ga ik alleen maar herhalen deze drie orders, deze drie maatregelen die getroffen worden. De eerste is dus dat er een partiële lockdown ingaande morgen 29 maart
van kracht is. En dat houdt in dus dat vanaf 8 uur 's avonds tot en met 6 uur 's morgens niemand zich op de openbare weg mag begeven. En ik wil zelfs erbij toevoegen dat hoogstwaarschijnlijk dit meegenomen moet worden. Dat we ook rekening houden dat er ook geen verplaatsingen zullen plaatsvinden op het water, op de rivier. Mensen die dus denken dat ze dus daar gebruik van zullen maken in Paramaribo. Tweede is de samenscholing, die beperkt is tot een maximum van 10 personen. Dat is uitgezonderd het hoogste college van staat, de regering en natuurlijk essentiële diensten. En rekening moet worden gehouden elke keer met social distancing van 2 meter tussen de diverse, of dus met alle personen die 2 voor, naast, achter, dat je 2 meter van elkaar verwijderd bent. En het derde is alle kansspelaangelegenheden en casino's, die worden tot nader orde gesloten, ingaande 28 maart 2020 om 10 uur. Dat zijn dus de 3 instructies die zijn uitgewerkt. En uiteraard deze instructies, daar gaan wij nu proberen om aan te geven wat de procedures zijn om dus deze instructies op een adequate wijze, de voorgeschreven procedures om ze op een adequate wijze uit te voeren. Laten we zo beginnen. Wanneer zou je buiten mogen komen? Er wordt natuurlijk van u gevraagd om thuis te blijven. Kolonel, als ik even mag, kan het ook in San Antonio, dit gedeelte? Ja. Ja, maar probeer dat je ook toe in San Antonio, omdat het thema gaat door de tijdens a juru, in principe je moest de na oso sa instructie dat je moest na oso. En het thema gaat door de we hebben geen actie van tevoren dat je alles maar moest na oso, alles maar in de juru dat. En de enige moment dat we verwachten dat je kan gaan door de na bij wijze van spreken, if je moest gaan roken, en if je moest gaan roken bijvoorbeeld doen af media, of idee bijvoorbeeld voor thuiszorg, nutsvoorzieningen, kritieke bedrijven, andere bedrijven en strategische diensten. We denken bijvoorbeeld aan Centraal Hoofdstembureau. Dat zijn een aantal bedrijven waarvan we denken dat ze dus sowieso er kunnen momenten zijn dat ze in de periode van 8 uur 's avonds tot 6 uur 's morgens eventueel op buiten zouden moeten begeven. Daar zijn er ook voorstellen voor, of geen voorstellen, maar daar zijn er ook instructies voor hoe dat gaat plaatsvinden. Daar kom ik straks op. Je mag in principe ook naar buiten als er nood en spoed, in nood en spoedgevallen, daar heeft de VP daar net ook al het een en ander over gezegd. Maar kom je daarheen, als je bijvoorbeeld in Guadalajara, je ziet in Guadalajara, dat je zorgt dat in elk geval je kiest een mogelijkheid voor in Guadalajara of in Bona spoedeisende hulp en we horen in de nationaliteit. Te iedere straat en school to horen, want controle wordt in de juridictie, school to horen, dat uiteraard de school toe, of abif overtuigd is dat bijvoorbeeld in elkaar op een manier in een auto en dat bij wijze van spreken dat niet bevallen. Als aan dat net place. Je begrijpt wat ik bedoel? Dus die is nou een beetje extreem, maar we verteren zo, omdat sma vaak genoeg is ook mogelijkheid voor verbloemen staat. Ja toch? Dus if alles aan de nood en spoed. Dus als je in een voertuig en je rijdt en school toe hoort, dat als school toe schrijf je, of je dat als aan samen vertellen dat bij een troe of aan een troe. En school toe zei, hebben instructies dat je mag doen, of dat je moest doen, om de zaak tot een goed, in elk geval goed te kunnen afhandelen. Dus het is wel iets met bijgenomen, voor zorgen dat de zandis niet tegenkomen. Dit alles zal dus voor 14 dagen geldig zijn, deze maatregelen. Wat kan je zelf doen? Uiteraard, dus zou je schrijven doen. Voor je zorgen dat de zandis aan samenwerking, we hopen voor een samenwerking de optimaal, zodat de maatregelen treffen
hoe allemaal of 4 chimpijn, maar gezamenlijk kunnen we het allemaal die 14 dagen echt wel volhouden. Salut je doen, natuurlijk je respecteert de maatregelen. Toch? Dat nou aan Sanisa inbos voor de sma. Ik zeg nou met actie voor leren dat even regelmatig voor algemene veiligheid, algemeen belang dat we horen schrift naar de regelen. Het is maar lezen, alle lezen we dat aan. Je respecteert algemene hygiënische maatregelen dat na de instructies dat motoriets vaker en heel lang voor volksgezondheid. Wat hij aan doen? Dr. Jessel heeft het vandaag al wederom herhaald. Wat hij aan doen? Zorg dat je social distancing in naar binnen een afstand van 2 meter. Op zijn minst 2 meter voor elkaar. Voor, achter, naast. Hoor je schrift naar de zon. En natuurlijk, wat advies zou je belangrijk dat, omdat je zegt dat uitjuren niet in oma qua straat morgen, zorg dat vos uitjuren, die bij alle resansa identiek af van nodig van die dat of van net dat. Ja, zodat in een behoefte voor bij een hamburger in de 10 uur net. Toch? If you want bij een hamburger, bij een vos uitjuren. Dat probleem naar de morgen. Ja. Maatregelen die eventueel bedrijven en instanties moeten houden. Alle winkels en bedrijven, instanties zijn conform de aangescherpte maatregelen van 8 uur tot 6 uur gesloten. Welke winkels, welke bedrijven zullen open blijven? Natuurlijk, alle zijn gesloten, maar we houden rekening natuurlijk met media, we houden met apotheken rekening, we houden met thuiszorg rekening, nutsvoorzieningsbedrijven en uiteraard een aantal andere bedrijven die als kritiek bestempeld zouden kunnen worden. Ze moeten hun werkzaamheden uitvoeren om dus de zaken niet in elkaar te laten storten. Daar gaan wij dus apart ook over ingaan. De veiligheidsdiensten, zoals is aangegeven door de president, de strategische diensten, Centraal Hoofdstembureau, en ik denk dat de districtscommissaris daar zo meteen ook wel het een en ander over zal vertellen, omdat dat iets is dat natuurlijk bij wet is voorgeschreven, zijn er een aantal handelingen die gepleegd moeten worden om niet verkeerd te gaan. Wat zijn de voorwaarden waar bedrijven en instanties eventueel rekening mee kunnen houden? Om te voorkomen dat natuurlijk de productie en de ontwikkeling gestagneerd worden. Also diensten, essentiële diensten hun normale voortgang kunnen vinden. Zal mogelijkerwijs, als er een essentiële verplaatsing moet plaatsvinden, een brief van het bedrijf, de instantie of dienstverlener waarin de te verrichten dienst staat vermeld, bekrachtigd worden door DNV, welke met een bedrijfspas van de persoon als toestemmingsbewijs zal dienen. Deze aanvragen zullen dus voor toestemming tenminste 48 uur van tevoren plaatsvinden bij het NCCR op het nummer 144. En natuurlijk geldt dat dus niet meer voor de huidige, dus we beginnen dus in principe nu reeds te werken. Maar elke dag na nu gaan wij dus 48 uur in acht nemen, zodat je die verplaatsingen in elk geval kan aankondigen en daarvoor toestemming zal krijgen. Ik hoop dat ik u verhelder, want u, laten we zeggen, vraag Sadin in een samenleving. We zijn heel veel gebeld en niet alleen ik, maar ik denk bijna alle autoriteiten zijn gebeld van maar wat moet ik doen, hoe moet ik het doen, waar kan ik dit halen, waar kan ik zus briefje krijgen, een pasje krijgen. En ik denk dat deze statement dus ervoor zorgt dat de mensen begrepen hebben wat wij eigenlijk moeten hebben. Ik hou het voorlopig hierbij. Dank u wel. Dank u wel, kolonel. Ook het hoesten moet volgens de voorschriften. We nodigen uit de districtscommissaris van Paramaribo, Noordoost. Goedemiddag. In navolging van
alle maatregelen die genomen zijn, beginnen we alvast bij de markten. De markten gaan vanaf 7 uur 's morgens open tot 1 uur 's middags. Dat betekent, als we beginnen bij de centrale markt, de ringweg van de centrale markt ging open om 3 uur in de ochtend eerder, omdat de mensen met de groothandelproducten kwamen om te verkopen. Nu gaat dat niet kunnen. Dus de ringweg van de centrale markt gaat pas om 7 uur 's morgens open tot 11 uur. Dat wordt takasani seranatongo. Before maatregelen sa president teki, dat a ringweg in a woyo, bij allerlei wanneer bij knapen, de budgetdruk zo doen, sa jaga doen doen voor serie. En dat bij a bing op 3 uur moest ik maken. Maar dat normaal. Dus a pisten sa okono, dat 7 uur maken, dat bij op tanga 11 uur. Dus voor 7 uur maken tanga 11 uur. Je kan gewoon, like zo zeggen, met een groothandel, je kan gewoon in een pispasje dat je voor bigi woyo voor mijn serie doen toe. Maar om hoor rekening dat a 2 meter afstand, a social distance van de mekaar, hoor dat aan naar Adhin. Je kan even nog doen dat je dat wifi gewoon trafasi. Voor de rest, voor alle andere markten, gelden openingstijden van 7 tot 1. Zodat u in de gelegenheid wordt gesteld om toch aan uw dingen te doen, door uw inkopen te doen. Rekening houdende met de social distance bij de mensen die gaan verkopen en de mensen die komen kopen. Dus de leiding van de markt die ook daarop toe te zien en de mensen erop te attenderen om daarmee rekening te houden. So, dus alle trouwoyo, sade ook de inwanika in Paramaribo, atesa opona, sibiru manting, komit wayu bakana. En de massa abide leiding zo moet op de woord, de massa in bepaalde, de massa in is het alle de sani. Ook te moest zorgen dat we takana des massa is zeker dat we na zij komen voor wat pisi voor elkaar voor 2 meter. Let's suppose that they might have social distance, horen pistool dat voor 2 meter, vrij, voor, alles aan elkaar houden, schrijft u mogen netjes. Voor de komende periode, zoals het al was, de periode Breestraat in de stad, alle andere wat waarbij de bijoux en alle andere dingen verkocht worden, dat is vooralsnog nog steeds stopgezet. Dus niemand gaat in de stad staan met een tent of met andere dingen om kleren en bijoux en alle andere dingen te verkopen. Dus alleen voor groenten, eten en dat soort dingen. Hetzelfde ook voor de markt van de Toetonnelaan, die elke zondagochtend daar is. Mensen, als het groenten en vleesproducten enzovoorts betreft, volgens de regels, dan mag geen andere dingen, geen auto-onderdelen en kleren en alle andere dingen. Dat niet. Dus het is dus massa is serie, de woorden hebben die voor de spasa knap, si passie, de potenti is zeer sani, anomag. Dan ook de massa is zeer dat wat tot de land is zo de manting. Groento, nyasani, probleem no de. Maar negoce, krosi, nanga onderdeel nanga wadisani. En ook de massa is zeer à la pressie, ook in de winkel. Hoe rekenen nanga atometer. Dus zorgen dat u de 2 meter voorschrijft. En dat na, als aan de elkaar social distance, via je no kan kosiki en je no kan ski trasma. Dan respect je access aan dat. Dan komen we op het volgende. De verschillende hoofdstembureaus van de verschillende districten hebben in de komende periode moeten voorbereidingen getroffen worden, omdat op 9 april de kandidaatstelling is bij wet. Nu moeten van nu naar vanaf maandag naar 9 april gaan de verschillende hoofdstembureaus, de verschillende politieke partijen uitnodigen om afspraken te maken voor de dag van de kandidaatstelling
Dus 9 april om uw kandidatenlijsten in te dienen. Daar zouden we ook rekening moeten houden, omdat het moet gebeuren bij wet. Dus de afstand, de social distance, de afspraken die gemaakt gaan worden, doen we een beroep op u, de verschillende politieke partijen en via mij doen we een beroep op u om u te houden aan de afspraken die de verschillende hoofdstembureaus met u gaan maken. Zo moet de politieke partij 9 april zijn konde, de kandidaatstelling op de. We gaan naar de verschillende hoofdstembureaus voor de verschillende districten, want we gaan niet de kandidatenlijst in. Als we kiezen vanaf moeder zij kon, de verschillende hoofdstembureaus voor de verschillende districten, of zijn kabel voor takangulu. Voor vaak wordt toe asan dat die 9 april bij konde. Alla de partijen zo de massa wani of de massa optumina verkiezing om aan de kandidatenlijsten in. Zo moet de afspraak zou met na de verschillende hoofdstembureaus. We beginnen voor hoogschrift naar de afspraak dat die. Omdat die asaan awi via puno voor umatu asa Europa sa wet etego dat doen. En voor Giro ook toe gelegenheid voor potje kandidaat voor Matubina de verkiezingen. Dus we volgen de instructie voor de verschillende hoofdstembureaus op. We rekenen dat die kon een vergadering in een kost pet. Let voor wat we dat in een keer regering. Asana na uw recht, grondwettelijk recht voor, maar stellingsrechten verkiesbaar. Maar ook toe abon bevoegdheid, ook toe abon beroepen om ons te doen. En om ook te rekenen naar onveiligheid, naar uw veiligheid. Dus we doen naar alles spreken, volgt de instructie op. Dat doen meter, naar alle instructies zijn ik zie. Volging, dat we klaar houden op Makandra. Al met al, als er bij in de komende periode, wanneer als het gaat om toestemmingen na de tijd, houdt u de rekening mee de districtscommissarissen, dan gaan u geen toestemming geven. De richtlijnen zijn gegeven via NCCR, via de vicepresident, waar u moet zijn en wat u moet doen. Dus, en niet vanuit de DC's, dus alsjeblieft belt u de DC's niet, de instructies zijn gegeven wat u moet doen. Zo in een periode wanneer we uitzouden wat straat of zo doen, we dan bel de DC. Via NCCR, a kolonel die a instructie, sa ons doen, dat we omgaan en dat we met contact en dat we de informatie moet stukje sa in doen. Grand dank u wel. Grantani deze voor Aboskopolisi. Ik denk dat we nu kunnen overgaan naar de vragenronden. We hebben al een aantal. Helaas ontbreekt mijn bril. Oké, de waardetijd had. Is er reeds een financieel hulpplan voor ondernemers die vanwege sluiting geen inkomsten hebben? Zo ja, hoe groot is deze pot? En wat zijn de criteria om in aanmerking te komen voor dit fonds? De vraag van de kandidaatstelling is dan daarnet beantwoord door de DC, denk ik. Even kijken. Suriname Herald. Er is duidelijkheid gevraagd over de kwestie samenscholing. Dat gedeelte van 10 personen, niet meer dan 10 personen. Er is gevraagd of dat even weer duidelijk gemaakt kan worden. Er wordt verwezen naar gezinnen. Sommige huishoudens die een gezin hebben uit meer dan 10 personen. Dus als het managementteam daarop kan antwoorden. Verder zie ik
Ja, er is ook gevraagd naar maatregelen voor de veiligheid en welzijn van de thuis- en daklozen. U mag antwoorden. Er vindt nog heel even overleg plaats over de beantwoording van de vragen. Ik kijk naar de tolk. U had een... Oh, gelukt dus. Okay. De tolk neemt even een slok water. Ogenblikje. Ja, alsjeblieft. Ja, dank u wel. Ik ga alvast beginnen met de vraag van thuis- en daklozen. We hebben rekening ermee gehouden met het feit dat deze mensen dus inderdaad juist die uren hebben om dus te lopen, of tenminste dat je ze het beste ziet en het meeste ziet. Wat we hebben afgestemd is dus tenminste dat wij met PCS, dat is het Psychiatrisch Centrum Suriname, en uiteraard de Stichting Thuis- en Daklozen, want niet al de mensen die dus op straat zijn, die zijn psychiatrisch, maar we hebben ook mensen die dus thuis- en dakloos zijn. Dat dus met die mensen, met die instituten wordt gesproken om te ondersteunen, om deze mensen onder te brengen, zoveel mogelijk, voordat de avond aanbreekt, voordat het moment aanbreekt dat van 8 uur 's avonds en ze dus in principe daar te houden tot en met 6 uur 's morgens. Dat is wat op dit moment besproken wordt, omdat we denken dat het beste door die instituten kan worden gedaan. Er is een vraag, dacht ik, van wat gaan jullie doen als mensen worden aangehouden? Ik zeg het een beetje in mijn eigen woorden. If Idinastrati, uiteraard wat maatregelen deed, en wat er vraagt bij de summa outdoen controles naar school toe of naar soldati, etc. Dan is gepland dat de politie de controles op straat zal uitvoeren. Wat er gaat gebeuren is dus dat als iemand wordt aangehouden, natuurlijk de politie conform de geldende regels zal handelen. En die regels zijn dus bij wet, of tenminste bij politie, kan ik zeggen politiehandvest, zijn dus in de politiehandvest opgezomd. Wat de politie wel mag doen in dit soort gevallen, wanneer mensen dus, als er een maatregel is aangekondigd en de mensen geven geen gehoor aan deze maatregel. Ik weet niet als ik mag uitweiden, als er een behoefte is bij de politie om dit zelf uit te leggen, dan denk ik dat ik het voorlopig hierbij kan laten. Dus dan nodig ik in principe de inspecteur naar de. Ook van mijn kant een goedemiddag, kijkers en luisteraars. We gaan vanmiddag als politie niet in detail kunnen treden. Wat we u zeker kunnen zeggen is dat wij de orders van het bevoegd gezag, in dit geval de president van Suriname, zullen volgen en we gaan dienovereenkomstig optreden. U hoort de komende dagen wel wat precies gedaan gaat worden, maar feit is dat er een moment gaat komen, en dat is heel gauw, dat als men zich niet houdt aan de regels, dat de politie wel maatregelen zal treffen, waar ervoor zal zorg dragen dat zij die de regels overtreden, wel gesanctioneerd zullen worden. En u mag verwachten dat u voor enige tijd elders zal moeten doorbrengen dan thuis. Als we u na 8 uur, of vanaf 8 uur en na 8 uur, op straat aantreffen als politie, waarbij u dus geen valide reden heeft om op straat te zijn. En daarnet heb ik ook begrepen van de dienstleiding dat we hoogstwaarschijnlijk dat ook de ondersteuning
met ondersteuning van onze broeders van het Nationaal Leger dit werk zullen doen. En we gaan dit werk zeker wel doen, natuurlijk. Er was een omissie van mijn zijde. De waarheid had nog een vraag. Er werden zoals de vicepresident en de minister van HINT gezegd dat er gesprekken gevoerd zouden worden met de casino's omtrent garandering van het loon van de medewerkers. Welke afspraken zijn er daarover gemaakt? Ja. Mag ik ook even Starnieuws toevoegen? Die is op de valreep binnengekomen, VP. Hoe staat het met het contactenonderzoek van de Franse ambassadeur? En mogen de mensen een huis huren om in quarantaine te gaan als dat wordt aangegeven? Of moet dat in eigen omgeving? Dat waren de vragen. Ja, als ik daarop kan ingaan, zoals bij alle positieve patiënten, positief geteste COVID-19 patiënten, is er meteen aan contact tracing gedaan. Dat probeer je binnen een bepaald tijdsbestek zo snel als mogelijk te doen. Omdat je ook die telling moet nagaan. Als iemand besmet is geraakt, dan tellen we 3 dagen terug wanneer de klachten zijn begonnen. Als iemand zijn klachten beginnen op dag 5, dan tellen we 3 dagen terug. Dan is dat dag 2. Vanaf dag 2 dat hij of zij besmettelijk is. Die contact tracing vindt dan dus plaats door de epidemioloog. Op dit moment hebben wij ook meerdere artsen bijgevoegd bij het team van de epidemioloog om dat te ondersteunen. We hebben ook weer gesponsord gekregen van Telesur, enkele telefoons. Ik geloof de Rotary had daar ook, en dat moet ik even nog vragen aan de directeur van BOG. En dus worden de mensen constant getraced. Dus daarover hoeft u zich niet druk te maken. De tracing hebben we heel strak getrokken. En de mensen zijn al in beeld gebracht en zijn ook in thuisquarantaine om af te wachten van de resultaten. En met betrekking tot een huishuren, nee. We hebben gekeken naar de optie van thuisquarantaine. We hebben zeker als team, als managementteam, die optie uitgeput. Waarbij we ook voor de repatrianten de optie hebben uitgeput. Er is een team van 7 man die met andere externe partners ook nog de straat opgaan, huis aan huis onderzoek is gaan doen van alle mensen die zich hebben geregistreerd dat ze terug moeten komen naar Suriname. Om te kijken als de huizen daadwerkelijk dat zouden aankunnen. Maar wij Surinamers hebben het voor onszelf ook weer verpest. Vanaf 5 februari nemen wij mensen in thuisquarantaine. En ondanks de instructies, ondanks de leefregels meegegeven te hebben, ondanks het veel praten en uitleggen en verzoeken aan mensen, bleek het toch wel dat een groot deel, om niet te praten in percentages, een groot deel zich niet hield aan de thuisquarantaine. Sommige mensen hebben kans gezien om de beveiliging zelfs uit te schelden en toch nog gewoon weg te willen rijden in hun auto. En dan moest er weer de politie aan te pas komen om de mensen te bedaren om weer terug te gaan naar hun huis. Om deze verspreiding zoveel als mogelijk tegen te kunnen gaan, hebben we geprobeerd zoveel als mogelijk te werken met het hoofdverantwoordelijkheidsgevoel. Ik denk dat de maatregelen nu die verscherpt zijn, dat we ook daarmee rekening houden. En dus dat we geen huisjes gaan huren daarvoor, maar dat we dat strikt onder de overheidsmaatregelen met supervisie ook zullen doen. Er is een vraag ten aanzien van ondernemers en winkeliers waar men vreest dat er rijen zullen ontstaan.
We vragen per direct dat deze instanties, winkels, andere diensten, ondernemers, de 2 meter voor de mensen in acht houden. Wil men niet aangesproken worden, dan stellen wij voor, inventiviteit, dat u 2 meter afstand op de vloer desnoods cirkels trekt waar de mensen kunnen staan. Anders zal men aangesproken worden door de politie en de instanties. Gebruik uw inventiviteit. Het is een advies. U zal erop gewezen worden. We zien het in andere landen gebeuren. Dat men op de grond, als we weten er zullen mensen binnenstromen en er moet een rijsituatie ontstaan, dat men cirkels trekt op 2 meter afstand van elkaar, een kleine cirkel waar men weet waar men moet staan en dat men zo opschuift. Probeer dan zoveel mogelijk dat te doen en we hebben de DC gevraagd om alle gevallen die gerapporteerd worden naar ons, die dan aan te spreken daarop, laat men zo'n oplossing brengen. Ten aanzien van wat wij noemen een stimulusfonds voor bedrijven, particulieren, private sector, die dan vanwege de arbeidswetgeving de lonen door zouden moeten betalen, maar de recht niet hebben, dan gaan we kijken per instantie, en dat is inderdaad het ministerie van Handel, Industrie en Toerisme, die dan zit met elke sector en wij zijn er, de contouren zijn al af. Hoe dat in elkaar zit, wij weten hoe we dat gaan inrichten. We hebben met enkele sectoren al gesproken en de bedoeling is dat er inderdaad financiële middelen vrijgemaakt worden voor die bedrijven die daadwerkelijk, daadwerkelijk blijkt niet in staat zijn direct te hebben. Dat wil zeggen, er gaat een breakdown gemaakt moeten worden voor het ministerie, aangegeven moeten worden, inkomsten en dat soort van zaken allemaal. Zodat wij kunnen zien wie wij daarbij kunnen ondersteunen. Maar dat wordt allemaal met nog met de verschillende sectoren besproken. U zult daarvoor opgeroepen worden. Ook een vraag ten aanzien van OKB. Inderdaad vallen die dan natuurlijk ook onder de essentiële diensten. CHS, OKB en dat soort zaken continueren gewoon. Maar social distancing dan nog moet ten alle tijden nog genoemd worden. Hoe de inrichting plaats moet vinden, dan rekenen we op de mensen hun creativiteit en hun alertheid en waakzaamheid om dat uit te voeren. Zijn er nog vragen? Een verduidelijking, ik dacht voor NCC omtrent het gedeelte van samenscholing. Als dat duidelijker kan worden uitgelegd en als illustratie is gegeven een gezin van 10 personen. Ja, ik heb inderdaad, is dit een vraag die veel gesteld wordt en dus niet alleen hier nu, maar ook eerder hebben we over deze vraag gehad. Laat me zeggen dus dat wij voorlopig gaan praten over samenkomsten in plaats van dus samenscholingen. En dit is de instructie is dus dat niet meer dan naar 10 personen. En dat is dus de beperking die op dit moment is gegeven. Er is een vraag met betrekking tot bedrijven die in shiftverband werken, hoe dat moet worden gezien. En ik, direct in navolging van wat de VP net heeft gezegd, vraag ik de mensen om ook een beetje creatief te zijn met betrekking tot de shifts. Dat in elk geval de bedrijven hun shiftdiensten zodanig regelen dat het dus niet binnen de periode van tussen 8 uur 's avonds en 6 uur 's morgens valt. Maar dat er dus zelf de bedrijven hun interne regelingen zodanig aanpassen, dus dat de shifts daarbuiten komen. Er is een vraag gesteld met betrekking tot de essentiële diensten, als onder andere de OKB daaronder valt. We moeten zeggen dat de OKB, of het OKB, inderdaad gezien wordt als een van de essentiële diensten. En dus zoals genoemd in de statement van de president, dan
dat daar ook een uitzondering voor wordt gemaakt. Dus ik dacht dat we... Dat was de vraag. Dat waren de vragen die ik heb gevraagd. En dit geldt ook voor CAS. Ja, zeker. Ja, dus hele essentie worden. Goed. Ik wil even meedelen dat de voorlichtingsvideo's in verschillende talen al af zijn. Ik dacht dat er nu al is begonnen met het verspreiden daarvan. Dus de mensen die zaten te wachten op de voorlichting in het Afghaans of Javaans, Suriname, nou die video's zijn af en u krijgt ze zo meteen. We gaan afsluiten, beste kijkers en luisteraars. Ik nodig uit de vicepresident. Ja. Laat mij dit aangeven, de regering zit elke dag met het Nationaal COVID-19 Team. En rond de klok werken onze deskundigen. Alle instanties. En natuurlijk bekijken we het medisch aspect. We bekijken het sociaal-economisch aspect. We kijken natuurlijk zeker ook naar het media aspect en de communicatie met onze mensen, onze gemeenschap. In dat kader hebben de journalisten gevraagd of wij kunnen meegaan als regering om toch wel aanwezig te zijn bij de persconferenties. Maar u begrijpt dat wij vanwege de ruimte hier in het perscentrum dat anders hebben ingericht. Men is niet helemaal tevreden wat we dan zullen doen. We zullen ingaan daarop. We zullen morgen geen persconferentie hebben. Deze maatregelen worden vanaf vandaag morgen uitgevoerd. We gaan dat evalueren al. Morgen is er dus geen persconferentie, maar we zullen deze tijd gebruiken om een nieuwe locatie in te richten. We zitten te denken aan een congreshal, zodat we toch ruimte kunnen geven aan de journalisten met de afstanding tussen de mensen. Zodat we toch kunnen voldoen aan de wens van de journalisten. En dat we daar een beetje de ruimte ook creëren voor de deskundigen om daar te zitten. Dan bent u op de hoogte, maar dan wordt het maandag en morgen dus geen persconferentie. Laat mij ook direct stellen dat de herhalende woorden van de president. Wij gaan als regering ervoor zorgen dat medische zorg voor u beschikbaar blijft. Dat u aan voeding kunt blijven komen en dat de orde gehandhaafd blijft. En daarvoor hebben we u nodig. Dus neemt u uw eigen verantwoordelijkheid, zouden we zeggen. We doen het dan nog ook samen. COVID-19 zeggen we, dank u wel. Dank u wel. Dank u wel, excellentie. Dank u wel, leden van het COVID-19 Management Team. Kijkers en luisteraars ook bedankt voor het kijken en luisteren. En graag tot maandag. Goedemiddag.